Welkom allemaal bij de podcast van Flevoland 2050. Vandaag de gast Tatum en Zima van de Jongeren Adviesraad, heb ik me laten vertellen. En we blikken terug op het traject Flevoland 2050 en de avonden op 11 en 12 april van de toekomstberaden, waar 8 wetenschappers over hun essay in debat zijn gegaan. Ik ben Valerie Bijmins, stratege bij de provincie Flevoland. Ja, ik ben Tatum, ik ben 17 jaar oud. Ik studeer bestuurskunde aan de Hogeschool van Amsterdam. En ik ben medeoprichter en vicevoorzitter van de Jongerenadviesraad Flevoland. Mijn naam is Zima, ik ben 18 jaar. Ik woon in Almere, waar ik ook rechten studeer aan de Hogeschool Windesheim. En ik ben ook medeoprichter en op dit moment voorzitter van de Jongerenadviesraad Flevoland. Ja, in het eerste blok van de eerste avond hebben we het gehad over democratie. En daar werd door een van de wetenschappers gezegd dat mensen naar de stembus laten gaan niet iets vanzelfsprekend is. En dat je als politiek daar ook echt voor moet inzetten. En dat deed ons eigenlijk denken aan de provinciale statenverkiezingen en eigenlijk het gebrek aan interesse van jongeren daarbij. We merken dat de provinciale statenverkiezingen niet echt tot de verbeelding spreekt bij jongeren. Ze hebben niet echt het idee dat het over hun gaat. En dat zie je ook terug in de verkiezingsopkomsten. Ik heb het onderwerp wonen uitgekozen. Dat is natuurlijk als jongeren vanzelfsprekend. Ik denk ook wel dat een heel groot deel van de jongeren in Nederland zich bezighoudt met het onderwerp. En ook actief aan het zoeken is naar een plek om te wonen. En eigenlijk heb ik ook interesse in hoe we de bouw van woningen kunnen verbeteren, welke materialen we kunnen gebruiken, de duurzaamheid van de huizen. We zijn ook in gesprek geweest met Hugo de Jonge over de woningopgave. En eigenlijk heeft het ertoe geleid dat we daar ons ook wel in zijn gaan interesseren. Leuk. Nou, hij heeft jullie weten te enthousiasmeren. En ik ben erg blij met de thema's die jullie gekozen hebben. Want ook aan de paneltafonden van de toekomstberaden waren twee hele grote thema's die gedurende de avond eigenlijk terugbleven komen. Hoe kunnen we jongeren met mentale problemen, maar ook misschien met problemen thuis het beste helpen? En daar zijn hele lange wachtrijen, maar er zijn ook heel veel dingen die wat minder goed gaan. Dus dat is eigenlijk een heel groot probleem. Aan de ene kant wil je die mensen zo goed mogelijk helpen, maar aan de andere kant stemmen heel veel jongeren niet. En heel veel jongeren die misschien zorgvragen hebben, die mogen nog niet stemmen, omdat ze nog geen 18 zijn. En bij het Raad van het Openbaar Bestuur zeggen ze ook van eigenlijk zouden we veel meer moeten experimenteren met jongeren die al vanaf hun 16e zouden moeten kunnen stemmen. En experimenteren zou je juist in de lokale en regionale politiek kunnen doen. Bij lokale verkiezingen is er eigenlijk veel meer speelruimte om te experimenteren met die verkiezingen. En uit onderzoek blijkt ook dat wanneer jongeren op jonge leeftijd al naar de stembus gaan, als ze zo vroeg mogelijk worden betrokken bij de politiek, dat ze dat op latere leeftijd eigenlijk blijven doen. Dus als je nu de stemleeftijd verlaagt naar 16, betekent nog niet gelijk dat alle jongeren meteen gaan stemmen. Maar dat zal een langzaam proces zijn. Maar uiteindelijk zal het wel helpen, doordat jongeren op jongere leeftijd al kunnen gaan kijken van, oh, waar gaan deze verkiezingen over? Wat is mijn rol daarin? En daardoor worden ze eigenlijk op jongere leeftijd al betrokken bij die politiek. En daarnaast heb je bij jongeren van 16, 17 het voordeel dat ze vaak nog meestal op school zitten. En dat je juist op school meer informatie, maar ook meer handvaten kan geven van hoe doe ik dat stemmen? Hoe doe ik dat mij interesseren in de politiek? En erachter komen in hoeverre dit voor mij relevant is. Dus dat is juist een hele grote kans om jongeren op vroege leeftijd te betrekken. Ja, een van de adviezen van de Raad van het Openbaar Bestuur is ook om meteen goed ook burgerschap op de scholen dan ook aan te dikken. Dat je niet alleen kan experimenteren zonder daar ook in te faciliteren. Ik merk nu wel dat ik in het veld, wanneer ik zelf echt bezig ben met politiek, dat ik veel meer leer dan wat ik ooit op school überhaupt te zien heb gekregen.
onbekend maakt onbemind, zeggen jullie eigenlijk ook. Ja, precies. En daarbij is inclusiviteit heel erg belangrijk. Wij zaten op een HAVO-VWO-school en daar waren bijvoorbeeld... wij hebben het Europees Jeugdparlement hebben wij aan meegedaan. We hebben aan het Nationaal Jeugdbad meegedaan. Omdat het allemaal gefaciliteerd werd door de school. Ja. Maar dit wordt vaak alleen op HAVO-VWO-scholen gedaan. Terwijl er heel veel VMBO-leerlingen zijn die ook geïnteresseerd zijn in de politiek. Of voor wie dat ook heel relevant zou zijn. Dus daarom vind ik het juist belangrijk dat jongeren ook echt iets laten doen, echt een kans geven om hun stem te laten horen, dat dat ook op VMBO-scholen veel meer wordt gedaan. Ja, want politieke interesse wordt niet alleen getoond onder jongeren die misschien HAVO of VWO doen, want het komt voor in eigenlijk de hele maatschappij. Dus het zou onlogisch zijn als we dan alleen maar naar HAVO en VWO-scholen kijken om die pakketten te verbreden, als het net zo goed in de MBO-scholen en de VMBO-scholen nodig is. Ik zie in Almere is dat er een heel plan was om een studentencampus te maken. Dus eigenlijk een soort campus met allemaal betaalbare, toegankelijke woningen voor studenten midden in het centrum. Zodat ze ook toegang hebben tot allerlei faciliteiten. En dat er eigenlijk een hele grote kloof was tussen de jongeren die dat heel graag wouden en daar heel erg behoefte aan hebben. En de ouderen die in het centrum wonen en zeggen, wij hebben helemaal geen zin in deze herrie. En er waren heel veel inspraakavonden daarvoor georganiseerd. Maar daar kwamen eigenlijk alleen die ouderen op af. Die zeiden, we willen dit helemaal niet. En de jongeren die zeiden van, wij willen dit juist wel. Die waren eigenlijk helemaal niet op de hoogte van dat er zo'n inspraakavond was. Waar hun dus ook hun stem kunnen laten horen. Dus je zegt, de campus gaat over de jongeren, maar ze waren niet vertegenwoordigd. Ja. Ja. Is dat iets wat jullie wel meer herkennen van misschien wel over die hele toekomstberaden zelf? Hè? Het gaat over jullie toekomst. Mm-hmm. En hoeveel jongeren waren er aanwezig? Dat was een van de tafelgasten, Stefan van Swifter Wind. Ja. Die zei, ik zou wel mijn stoel willen inruilen. Dat de jongeren meer hun stem kunnen laten horen aan tafel. Ik zie hier maar twee dames van onder de 20 zitten. Terwijl hij eigenlijk had verwacht om dat hele gesprek met meer jongeren te voeren. Omdat er nu eigenlijk alleen maar volwassenen aan tafel zaten. Terwijl die zijn er op een gegeven moment niet meer. Nee. En het is nu echt aan ons als jongeren om nou die stap te zetten. Op de eerste avond toen werd het gesprek serieus gevoerd dat we het vaak over doelgroepen hebben, maar niet met doelgroepen over het vraagstuk. En je gaf ook aan dat jongeren zich wellicht niet zoveel interesse hebben, omdat ze zich niet gerepresenteerd voelen. En dat misschien ook wel met meer doelgroepen in Nederland het geval is. Ik studeer zelf in Amsterdam-Oost en daar wordt er heel veel geëxperimenteerd met democratie en directe democratie. Ja. En ik heb bijvoorbeeld ook mogen spreken met ouderen die daar in een ouderenraad zitten. Ja. Maar ook met moeders die andere moeders in hun wijk helpen. Die bijvoorbeeld alleenstaande moeders die het wat lastiger hebben. Die hun helpen en met hun spreken. Dus zo zie je dat er eigenlijk heel veel geëxperimenteerd wordt. En dat noem je directe democratie? Ja, omdat er direct met mensen wordt gepraat en de politiek daar eigenlijk ook op die manier wat meer kennis krijgt over wat er in mensen hun leven speelt. De provincie kan natuurlijk ook van bovenaf daarop aansturen en kijken op welke plek, welke gemeente er ruimte is voor zo'n experiment. En de uitwisseling misschien op gang brengen tussen de verschillende gemeenten die succesvol zijn. Ja, doordat je natuurlijk verschillende gemeentes hebt, kan je ook naar elkaar kijken van, oh, dit werkt daar heel goed. Misschien kunnen we dat ook hier proberen. Toen het ging over kansengelijkheid, toen vroeg een van de jonge raadleden van, wie gaat hier nou over? Is dit iets van het Rijk? Is het iets van de provincie? Of is het iets van de gemeente? En toen zeiden de bestuurders, we hebben geen tijd te verliezen. Het is iets van ons allemaal als één overheid om hierin te acteren.
In de eerste dag werd de woningopgave ook als een belangrijke vehicle gezien om iets aan kansengelijkheid te doen. Hoe zie jij dat, Jatem? Ja, dat is natuurlijk wel uiteindelijk de basis. Wil jij het goed doen op school? Wil jij je creatief kunnen ontwikkelen als kind? Wil jij lekker kunnen sporten, kunnen gaan werken, kunnen gaan studeren? Is natuurlijk belangrijk dat je ook een fijne thuisbasis hebt en een fijne plek hebt om te wonen. Dat is natuurlijk wel het allerbelangrijkste. Dat zien we nu ook bij veel studenten, dat ze zich eigenlijk niet kunnen focussen op hun school, omdat ze zoveel zorgen hebben van heb ik straks wel een plek om te wonen, of er wel sociale cohesie is tussen de mensen in zo'n wijk. Ja, dus heel erg over we bouwen geen woningen, maar samenlevingen eigenlijk. Op de tweede dag vond ik dat jouw vraag niet heel goed beantwoord werd, Sima. Jij had het erover, hoe worden jongeren nou ook bij de woningopgave betrokken? Ja. En er was zoveel drukte rondom die woningopgave dat er niet heel veel ruimte was. Wat ik had graag gehoord, wat ideeën over hoe wij als jongeren betrokken kunnen worden. Misschien door ook als provincie van die panelgesprekken te organiseren. Maar daarbij hoort dan ook dat je de jongeren juist goed moet informeren. Want als die stap misgaat, dan heb je helemaal geen jongeren die mee kunnen doen. Welke voorbereidingen zijn er nodig om het in goede banen te leiden? Bijvoorbeeld kijken naar jongerenraden in de provincie. Dus wij zijn bijvoorbeeld een provinciale jongerenraad. Mm-hmm. Maar ik weet ook dat er bijvoorbeeld een jongerenraad in Almere is. Ik heb geen kennis van andere jongerenraden, maar er zijn vast wel groepen, ook op scholen, die zich gewoon actief interesseren in de politiek. Mm-hmm. Die misschien betrokken willen worden, maar geen idee hebben wat er speelt binnen de provincie. Die geen idee hebben dat er toekomstberaden worden georganiseerd. En ja, nou hebben wij geluk dat wij eigenlijk al vanaf dag 1 met het opzetten van onze jongerenraad gelijk de politiek soort van in zijn gesleurd. Mm-hmm. Maar die kansen hebben andere jongeren niet. Dus het blijft belangrijk om iets aan de werving zeg maar te doen. Om jongeren te betrekken bij vraagstukken zoals de woningopgave. Ja, zeker. In Almere wordt er nu ook is er een plan voor friendswoningen. Ja. Dat houdt eigenlijk in dat je met z'n drieën een appartement kan delen. Wat eigenlijk heel handig is, want in heel veel appartementen en huizen is dat juridisch gezien niet mogelijk. Nee. Dus dat is eigenlijk een hele goede kans voor jongeren die net uit huis gaan. Ja. Maar we hebben ook wat meer korte termijn woningen. Dat zijn eigenlijk een soort containers, een soort hele flats die heel snel gebouwd kunnen worden. Ja. Maar wat we dan zien is dat zo'n flat wordt neergezet en voor de rest daaromheen wordt er nog niet eens een fietspad aangelegd. Nee. Eigenlijk is het gewoon een soort veld met zand en dan wordt er zo'n flat neergezet. Terwijl dat is ook een hele mooie kans om het wat duurzamer te maken. Ja. Dus je zegt kleine woningen, flexibele woningen, prima. Maar vergeet niet dat het meer moet zijn dan alleen een woonruimte. Ja, dan alleen een container. Ja, Paul Gerritsen die gaf aan ook van het gaat ook niet alleen om onze nieuwbouwopgave. Maar het gaat ook over een gezonde doorontwikkeling van onze verstedelijking. Hij noemt het de puber die nu volwassen moet gaan worden, noemde die Flevoland. Hij zei, daar hoort ook onderwijs, cultuur, werkgelegenheid bij. Bij ons in het centrum is bijvoorbeeld ook een pand wat nu leeg staat. En dat is eigenlijk omgebouwd tot een soort museum. Waar eigenlijk heel veel beginnende kunstenaars. Ik ken bijvoorbeeld een meisje die is net 16 en die maakt gewoon kunst in haar vrije tijd. En die mocht ook een van haar schilderijen daar in dat museum tentoonstellen. Dus dat is eigenlijk een hele leuke manier om en gebruik te maken van lege ruimtes. En jongeren meer betrekken bij kunst en cultuur in hun stad. Yeah. En zo zie je dat het eigenlijk heel veel levendigheid creëert in een stuk van een centrum wat normaal misschien helemaal leeg zou zijn. En zo zie je eigenlijk dat 1 keer per jaar de hele buurt bij elkaar komt, jong en oud, om verschillende activiteiten te doen.
Je merkt ook dat bijvoorbeeld de politie die wordt uitgenodigd. Die gaat dan ook met burgers praten. Dus je merkt eigenlijk dat iedereen bij elkaar komt. Ja. En ik vind dat meer van dat soort mensen aandacht moeten krijgen om zo een beetje de sociale cohesie ook naar voren te brengen. En dat zijn eigenlijk ook de plekken waar je ook daadwerkelijk met mensen in gesprek kan komen als overheid en samen lange termijn vraagstukken beet kan pakken eigenlijk. Ja. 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 Ja, nou, wij zijn natuurlijk van die gekken die dan het wel leuk vinden om naar zo'n toekomstberaad te gaan en de hele avond tussen grijze mensen zitten. Daar zijn we inmiddels wel immuun voor geworden. Ja. Maar er zijn natuurlijk ook heel veel jongeren die daar helemaal geen zin in hebben. Nee. En dat is natuurlijk heel begrijpelijk. Dus daarom is het ook belangrijk om informele dingen te creëren. Meer ruimte voor een buurtdag. Of bijvoorbeeld kinderen te laten meedenken over bepaalde belangrijke onderwerpen voor de toekomst. Dat is ook iets wat op een hele leuke en informele manier kan gebeuren. Ja, dus het informele gesprek en het leuke gesprek. Dat is belangrijk om informatie op te halen. Truus Sweringa en allerlei partners van ons zeiden van het is ook aan ons de taak als overheden om die vertaling zelf te maken, niet aan de burgers. Herken je dat, die oproep die partijen aan tafel deden? Ja, inderdaad. Mensen laten participeren is niet iets wat vanzelf gaat. Mensen die zijn vooral ook heel erg bezig met hun eigen leven en gewoon de gang van zaken van het dagelijks leven. Dus dat is wel iets waar mensen echt actief over geïnformeerd moeten worden. Tijdens de tweede avond, toen kwam de NAR een paar keren om de hoek. Ik weet niet of je dat nog goed voor ogen hebt, maar het was er werd op een gegeven moment gevraagd, wie zorgt nou dat de hele tijd de spiegel voor wordt gehouden dat we goed bezig zijn voor de volgende generaties, voor de lange termijn. En in eerste instantie werd er gezegd van de wetenschappers, die zijn de nar. En later werd er gezegd, nee, wij, de burgers, zijn de nar. Wie denken jullie, zijn het de burgers of zijn het zelfs de jongeren? Het is jullie toekomst. Wie is volgens jullie de nar, de hoeder van de lange termijn richting? Ja, ik denk ook wel de jongeren. Want je merkt steeds de laatste jaren dat wij toch wel meer pushen. Vooral ook de overheden om ons meer te betrekken en ook meer actie te ondernemen op zeg maar voor lange termijn onderwerpen. Omdat dat vooral effect gaat hebben op ons. En niet over de mensen die nu de stand van zaken bepalen. Ja. En als je bijvoorbeeld kijkt naar protesten die worden gehouden, dat lijkt voor bestuurders van Flevoland misschien ver weg. Van, oh, die mensen die staan daar op het Malieveld. Ze willen dat Den Haag iets voor hun doet. Maar het bestuur van Flevoland heeft natuurlijk ook een rol als het gaat om wonen, milieu, klimaat. Daar kunnen wij ook op ons stukje land iets aan doen. Ja. Ja, dat zag ik. De 14 nationale adviesraden die hebben een paar maanden geleden een publicatie gedaan, Jongeren en hun zorgen voor morgen. Waarbij ze gezamenlijk de oproep deden om jongeren veel meer in positie te brengen. Ja. Je gaf aan, Sima, dat je wel het gevoel hebt dat nu wat meer gebeurt. Wat is er voor nodig om het ook echt structureel te maken? Ik denk vooral het stukje dat ze praten over jongeren bij ons dan er niet echt bij betrekken. Ik denk dat stuk gewoon helemaal opnieuw gedaan moet worden. En ik denk bijvoorbeeld ook dat ze in Den Haag hele hoge praatjes hebben van ja, we willen echt dat het voor jongeren echt goed gaat zijn in de toekomst. En we willen echt zoveel mogelijk voor ze doen. Maar waar zijn we dan tijdens die gesprekken? Waar zijn we dan tijdens die debatten? Want we hebben, ja, ook al ben je misschien 16 of 17 of 18, je hebt waarschijnlijk wel een goede inspraak. Omdat jij weet wat goed voor jou is. En je weet dat het onderwerp een impact heeft op jou. Dus ik denk vooral dat stuk van
ons ook echt betrekken in gesprekken, dat dat veel beter kan worden gedaan. Ja. Ja, en we moeten in Flevoland ook niet bang zijn om daarmee te experimenteren. Dus soms een project om burgers te betrekken, soms gaat dat heel goed. En soms zeggen mensen van nee, daar heb ik helemaal geen zin in. Maar uiteindelijk creëer je wel iets. Op de tweede avond toen kwam het woord doorpionieren veel naar voren. Op de eerste avond ging het over adaptief klooien. De goede voorouder is geschreven. Maar het blijft moeilijk, hoe kan je het nou daadwerkelijk borgen? En tijdens het Serious Game en de toekomstbeelden ophalen bij Flevoland 2050. Toen kwam een groep ook met de Indianen en hun zeven generatie denken. Zij regelen het zo in dat bij grote beslissingen dat er altijd moet worden beargumenteerd. Hoe gaat dit de zevende generatie in de toekomst raken en kunnen we daarmee leven? Ja, er wordt vaak gezegd dat jongeren een wat kortere termijnvisie hebben. Mm-hmm. En omdat wij het natuurlijk ook veel hebben over problemen die nu urgent zijn. Mm-hmm. Klimaat, wonen en wat daar nu op dit moment aan gedaan kan worden. En dat is niet omdat wij niet naar de lange termijnvisie willen kijken. Dat is omdat we het soms niet kunnen veroorloven. Omdat er problemen zijn die zo urgent zijn dat ze echt nu aangepakt moeten worden. Mm-hmm. En dat komt eigenlijk ook omdat er in de jaren daarvoor niet genoeg vooruit is gekeken. Mm-hmm. Dus eigenlijk is het een combinatie van wat kunnen we nu doen om urgente problemen aan te pakken. Maar ook wat kunnen we in de toekomst doen om dit soort problemen te voorkomen. Nou, ik denk sowieso dat er vaker nee mag worden gezegd tegen de vele multinationals waar wij als overheid nu al onze tijd en geld eigenlijk aan verspillen. Ja. Omdat we ze eigenlijk helemaal niet nodig hebben. Als we de kennis hadden die we nu hebben op dit moment, 60 jaar geleden, hoe had Flevoland er dan uitgezien? Dat vind ik toch wel een interessante vraag om te stellen. En dat was ook een van de vragen die we tijdens het toekomstberaad op een papiertje hadden geschreven. Ja. Want de vraag was, wat moeten we meer durven te doen? Ja. Wij zeiden meer experimenteren, meer durven, meer ja zeggen. En ook nee zeggen tegen dingen die ons juist achteruit helpen. Alleen die prop werd op tafel gegooid, werd gelezen. Volgens mij door de wethouder van Lelystad en werd zo omgedraaid op tafel gelegd. Dus jij besproken. Dus je hebt hem in je vizier. In mijn vizier, ja. En ik heb de beelden teruggekeken en ik heb exact het moment gezien. Als hij dit toevallig kijkt, ik vind het toch wel jammer dat dat is gebeurd. En ik had het er toch wel over willen hebben. Ja. Omdat je echt merkt dat die pioniersmentaliteit gewoon echt af. Die moet weer terugkomen. Ja. Hoe helpt dit traject of deze toekomstberaden? Jij bent ook bij het spel met de toekomstbeelden geweest tijdens de trialoogsessie met de statenleden en de gedeputeerden. Hoe helpt dit nou jullie als jongerenadviesraad in het werk waar jullie mee bezig zijn? We zijn natuurlijk nu een beetje uit de oprichtingsfase aan het kruipen en aan het kijken hoe we ons echt tegen de politiek aan kunnen bemoeien. Dus voor ons bijvoorbeeld de informatie die wij hebben gekregen van die wetenschappers en de gesprekken die wij hebben kunnen voeren, dat helpt ons daar wel bij. We willen namelijk eigenlijk een onderwerp kiezen die nu relevant is voor jongeren en daar eigenlijk met zoveel mogelijk jongeren over in gesprek gaan, zoveel mogelijk kennis erover ophalen en daar uiteindelijk een advies over schrijven die we ook aan de provincie willen voorleggen. Ja. Dus daarin helpt ons dit heel erg. Ja. En het helpt ons ook te beseffen dat wij dan op dat moment de enige jongeren op zo'n toekomstberaad of inspraakavond zijn. Dus daar liggen ook nog heel veel kansen en ook heel veel werk voor ons. Essays van de 12 wetenschappers hebben we in een essaybundel verzameld. En we hebben nu in ieder geval weer 8 filmpjes gemaakt met de pitchers, met de wetenschappers, hoe zij Flevoland in 2050 zien. En ik hoop dat het jullie in ieder geval ook weer verder gaat helpen bij het betrekken en het verzamelen van de jongeren en het adviseren van ons als provincie. Want
want we hebben jullie ook hard nodig. Ik vond het hartstikke gezellig dat jullie er waren. En dank voor jullie komst. En tot de volgende keer. Bedankt voor de uitnodiging.